De bregen wie in 2001 al klaar en zo eens aan de eerste kant van werk komen. Omdat de gemeente er net uitkwamen, de eigenaar van de grond verhuizen het traject en de Nije Wenwijk naar de westkant. Dit ben ik hele lastige procedures uit haar. Net alleen nog over de ruimtelijke ordening, maar ook over het omkeerpje van groen van boeren, weet je, dan vervolgens mij graafwerkzaamheden onder de grond laten. Lang omlet is het toch goed kwam. Daarom werd het van de morgen een belangrijk moment voor de belutsenen. Ja, voor u is het een heel belangrijk moment. Voor u, gemeente, de gemeente Boasterheem, maar ook provincie Friesland, steen de Meerstroute, de Palmerbregen, de klep leidt er nou in. Iedereen kan zien dat het omgeet. En ook even we daar naar het graven van het laatste stukje van de veert. In maaien moeten de boten eronder terug kennen. Dan zal het traject iepen worden met een iepen loftspul. De bewoners van de Nije Wenwijk krijgen naar verwachting 15.000 boten in het jaar voor haar huisdeel te varen.